Het WTC Expo van de maand om Ketiroesan. Voor Ilse Malda van Blijen is dit het wichtigste moment van de dag. Ze had 2 uren om haar pink zo strak mogelijk te skeren. Wie is zenuwachtig? Ja, misschien wel een beetje. Ja, het belangrijkste van een pink is dan denk ik toch wel de topline. Dus dat is die soort hanenkam die bovenop op een reg staat. En dan kist hem op het einde, als die lijn dus rucht is, kist hem vastzetten met lijm. Met hele sterke lijm. Alleen dat is net in het buik hier. Dat is alleen maar feun. De Wurrejoert en Moonje duizenden bezoekers uit binnen- en buitenland verwachten. Het evenement draait om de zwart-witte of reetboente Holstein-kei. Een ras dat hoe de hele wereld bekend staat om haar hege melkproductie. Er zijn heel veel verschillende types. Als de echte boerenmelko dat een Holstein is, maar als het hier met vooral de showkei. Het is best wel leuk om dan in die 2 dagen te zien wat iedereen meeneemt en wat iedereen dus zelf goede kei vindt. De Dij van Joert is traditioneel voor de jongeren. Die doggen mij op kampioenskippen, waaronder de skeercompetitie. Ja, dit is gigantisch spannend. Ze zijn natuurlijk al vroeg op. Ze hebben vroeg begonnen met wassen. Toen moesten de pinken droog worden, dus ze zitten eigenlijk vol adrenaline. En nou is wachten op het oordeel van de jury. Opvallend is het aantal jongeren dat deelneemt. Een record. Dat zegt gewoon dat nog heel veel jongeren gewoon ook nog actief zijn in de agrarische sector. Ook nog graag door willen. En ook gewoon heel veel passie hebben voor hun dieren. Dat doet volle mei. Er zijn sterke concurrenten. Dus ik weet net precies hoe en wat. Ik hoop dat ik in de top 4 zit, maar ja, dat kan ik natuurlijk nooit zeggen. Nou, vertel. We binnen trouw naar de top 4, naar de kampioenskeuring. En dat doet ze mij succes. We jaren erin van de dij dat ze het kampioenschap woen had.